soon as you're born, they will make you feel small. By giving you no time instead of it all. You're so full of fear, you feel nothing at all. A working class hero is something to be. Jaren geleden zag ik bij een collega kunstenaar een lamp staan. Ik denk, die vind ik mooi. En hij zei, hij is te koop. Die maakte hij zelf. Hij zocht de onderdelen op vlooimarkt, rommelmarkt, kringloop, overal vandaan. En die zette in elkaar en dat vond ik zo'n prachtige lamp. En toen nog een tweede en toen nog een derde. Dan dacht ik, wat hij kan, dat kan deze jongen ook. Die handjes, daar is niks verkeerds mee. Dus zo ben ik begonnen. Eigenlijk dus kringloop, vlooienmarkt, rommelmarkt. Zo zocht ik alles bij elkaar. Nou, laten we zo zeggen dat een van mijn wat lastige trekjes in mijn karakter is dat ik een verzamelaar ben. Als er stripboeken zijn, heb ik een kast vol stripboeken. Als het lampen zijn, heb ik een kast vol met lampen. En zo gaat dat. You're so full of fear, you feel nothing at all. A working class hero is something to be. A working class hero is something to be. Ik denk dat ik aan de ene kant gezegend, aan de andere kant ook wel belast ben met toch wel een multi-getalenteerde persoonlijkheid. Dat heb ik niet zelf gekozen, daar ben ik mee geboren. En als kind al waren er allerlei dingen die mij enorm interesseerden. En als ik het aanpakte, dan ging het ook altijd wel naar een niveau dat je zegt van meer dan gemiddeld. En dat is niet om te zeggen van, goh, ben ik goed? Dat is helemaal niet belangrijk. Maar dat zit in mij. Nou, daarachter is ook een hoek waar ik schilder, hè? Ja. En ik heb thuis in mijn woonhuis, achter in de tuin, heb ik een hok laten bouwen. En daarin beeldhouw ik, hè? Dus daar werk ik aan mijn beelden. En thuis in de kamer heb ik een computer met een tekst verwerken. En daar schrijf ik mijn verhalen met teksten. Dus ja, zo kom ik wel ongeveer tot door de diverse werkplekken heen tot resultaten die ik ook. Working class hero is something to be. Of ik geniet van het leven? Ja, volop. Volop. Nog te weinig dan ik zou willen. Tijdgebrek. Je moet ook slapen en dat is heel vervelend. Je bent 7, 8 uur per etmaal kwijt aan slaap. Hoe zinloos kan dat wezen? Maar het is net oors. Ja, dat is gewoon zo. Ja, dat is wel jammer. I say if you wanna be a hero, well, just follow me.